Het Belgenmonument. Het Belgenmonument is in 1916 tot met 1919 gebouwd als dank voor de opvang van gevluchte Belgische soldaten tijdens de Eerste Wereldoorlog. Het gebouw heeft twee kamers. Het eerste is gewijd aan de Belgische soldaten die in Nederland waren omgekomen. Het tweede aan koningin Wilhelmina en de Belgische koning Albrecht. De Belgische ontwerpers, architect Huib Hoste en tuinarchitect Loes van der Smelmen, verbleven in die oorlog ook in Nederland. De beeldhouwwerken die de vredesengel Pax en Troost uitbeelden, zijn gemaakt door de Zwitser F. Gos. Bij het monument hoort ook een gedenkmuur die achter in de tuin staat, met een beeldhouwwerk van Hildo Krop over het thema droefheid. Hoewel het monument in 1917 al gereed was, brachten koningin Wilhelmina en koningin Leopold door politieke spanningen na de oorlog pas in 1938 een gezamenlijk bezoek aan het monument. Ik denk dat dat wel gezellig is verlopen. Dat was het dan ook weer. Oh, kak.